Steve, je optreden hier in Veenklooster zit erop. Ja. Wat is in één woord de omschrijving? Een grote fucking spektakel, jongen. Ik weet nooit wat ik inkom. Ik dacht, ja, Veenklooster, Groningen, Friesland, weet ik. Wat gaat er gebeuren? Allemaal boeren. Maar die gingen fucking los. Dit was een set, 100% vol gas, van begin tot eind. En ik loop nog steeds in mijn adrenaline. Ik ga helemaal kapot. Ik ga zo trillend in de auto naar huis meteen. Dat was echt te gek, echt te gek. Wat geeft zoveel energie? Die mensen, kijk, als DJ zijnde, als je draait, je bent draaien te draaien. Maar als die mensen nog ook losgaan, dan geef je weer meer energie om nog beter te draaien. Dus ik overtrof mezelf eigenlijk. Want normaal draai ik nooit zo hard. Normaal niet, hè? Nou precies, want ik ken je een beetje en dit ging gewoon echt tot aan de hardcore aan toe. Precies. Ja. En normaal ben ik mee met de freestyle, vrolijke muziek. Maar die paar gasten stonden voor mij met die telefoon van op tempo. Ik dacht, ja, ik weet niet of dat mogelijk is. Maar toen dacht ik, fuck it, ik ga het gewoon doen. En ze gingen nog harder dan het geluid. Dat is echt te gek, echt waar.